De Albionstraat in Leunen gaat flink op de schop. Vanaf 31 maart gaat de weg maandenlang gefaseerd op slot. De aftrap van de werkzaamheden werd vrijdagochtend gegeven op het plein bij de bank. Het is een straat waar best wel veel verkeer op is, soms onveilige situaties. En ook er mag best wel wat meer natuur bij. Het riool is in een verouderde staat. Vuilwater en schoonwater wordt toch door elkaar afgevoerd naar de waterzuiveling. Dat wordt nu de komende 9 maanden allemaal in één keer opgemaakt. Er komt een veiligere, mooiere situatie met veel groen. En direct pakken we het riool aan. Mooie uitdaging. Het gaat zeker 9 maanden duren. Hè? Dus als de planning gehaald wordt en dan moeten we niks onverwachts tegenkomen. Dan zijn we voor het eind van het jaar klaar. Maar echt de rest van het jaar hebben we er nog voor nodig. En dan gaan we in fases de hele Albionstraat en zelfs nog het begin van de Horster en de Veulenseweg, zeg maar, tot het bordje bebouwde kom, wordt op de schop genomen. En wordt er dan nog gelijk rekening gehouden met de nieuwe wijk Leunen-Zuid? Of is dat weer een ander project? Dat is een losstaand project. Dit is echt gewoon een infrastructureel project die ervoor moet zorgen dat en het rioolstatus en daarmee ook de afvoer, hè, denk aan de toekomstige afvoer van grote stortbuien en zo, wordt allemaal verbeterd. Infrastructuur wordt beter en veiliger en het wordt groener en mooier. De inwoners gaan er wat van merken. Het is een groot project, dus je gaat er ook echt last van hebben. Je faseert het ook om alles toegankelijk te houden. Maar op het moment dat er stukjes opengebroken zijn, zullen zeker de direct aanwonenden er last van hebben. Daar worden afspraken mee gemaakt en er worden per fase omleidingen gerealiseerd. Zowel voor fietsers, auto's als ook het openbaar vervoer. Want die gaan ook door deze weg en die kunnen ook niet de oude route continu rijden. Ja, je hebt een paar dingen aangegeven waarom het nodig is, maar volgens mij ook voor de verkeersveiligheid, dacht ik, hè? Of niet? Ja, dat is misschien wel de belangrijkste reden. Dit is een weg waar je nu maximaal 50 mag rijden, maar ze rijden hier in de praktijk veel harder door. Dus door de inrichting, door het wat te versmallen, het wordt gedowngraded. Dus het wordt straks een 30 kilometer weg. Je hoopt dat er minder vrachtverkeer door en dat de mensen zich gewoon fatsoenlijk gedragen, want uiteindelijk gaat het daarom.